Ik ben Al Veddema en ik speel je bij fantastische jongens in de Ravensburger Holidays. En we besteden eigenlijk al meer dan 30 jaar. Ja, zo lang geen wel mee. Oldies but goldies. Hoe is het begonnen? Ja, nou ja, de kerst vanzelfs een aantal mensen uit de muziek zien. En daar eerst elkaar wel eens zien het lief. En zo zijn wij eigenlijk zeker begonnen. Ik denk, nou, zullen we wat doen best. Oké, in het begin heb ik wel wat covers. Ik vond de Kings leuk. En die hits uit de jaren 60, die erbij. Ik speel dat dan echt nog wel in orenbands doe, in de Oppenheimer Opbeat en zo. En maar het soort muziek, bij eindje besluit, dus echt jaren 60 nummers, melodieuze pop. Ja, dat vinden we alle fjouwer lekker. En wat het mooie is, dat in die simpele akkoorden, denk ik, de kist zo'n soort in kwiet. En dat is het. En dat is het. Ik vind het mooiste om muziek met elkaar te matchen. Dat is nou werkelijke interactiviteit. Dat hoeft net voor de computer, maar gewoon orenmeesken. En dat is toppie. Vertel eens, wat voor andere bands winnen er op dat tijd? En spelen die met proten? Hoe maakt dat inschatten? Als we waarom op die tijd? Nou ja, het wie nooit zei dat echt een soort optredens hebben we nooit gehoord. Als dat alle hier bij elkaar optelst en dan de verskaten bands die ziet, dan wie het nog wel wat misschien. Maar dan praat ik over echt begin jaren 80. Ik ben dan begonnen met jongens als Tom Posma, Hans Mulder. En dat ik weet nog, het eerste optreden dat wij hier in elkaar, dat we in café Egbert en Tricht. Ja, in Itens in 79. Dat was de eerste keer. Dan bieden wij ook beelden Ja. van ons. Ja, maar dat is al echt. Dat is lang linie. Maar goed, we zijn er altijd nog. En, Ben je ooit stoppen? Is er nooit een periode wedstrijd? ja. Er is een heel skof dat we net met elkaar spelen hebben. Door omstandigheden. Ja, en ik eerst oren. Ja, nou ja, zo is het maar. Ja. Nee, maar dat is zo. Er zijn altijd dan omstandigheden, zoals dat dan heet. Die houden die net bij de les. Die houden, want het draait vanzelfs alleen nog maar om dit. Hè? Al het oren is eigenlijk net belangrijk. Je bent op een cd, maar je bent de studio destijds in West. Ja, Wil je dat in je nummer of ga je meer opname? Ja, bij Phil Mills hingen we dat. Er waren wel wat meer opnames. En uit een 4 verliezen had ik nog wel opnames. Uit de Squalstreeten in Louter. Daar ziet Hippo. Hier gigs, maak ik wel opnames en zo van bands. En, Walter Tremp in Bitgem, mijn studio. Dat is een mooie tijd. Maar wij met elkaar hebben we opnames heel vervelend bij Ernst. Ja, bij Ernst op een plaats nog. En die cd die is er dan. Dus ja. Maar dat is ja jongen, die het had geen skoft. Dat is alweer meer dan 24 jaar in dan. Dus. Maar goed, je bent weer bij elkaar gekomen, gewoon als een vreugdeclub. Ja, nee, dat moet altijd, vind ik. Dan hoort het langste vol. Hè? Dus als vijand en alleen animositeit, dat is net best. Maar wat ben je, de vreugdschap? Vaste plak, denk ik dat het wichtigste is. Maar die muziek, als dat als hetzelfde zocht, vreugdschap en muziek, dan is het prima. De gemiddelde Havabra-band, je hebt ook zo wat van vreugdschap en muziek. Muziek en vreugdschap. En als het goed is, wordt beide nog sterker na je tijd. Dus, Ken je van de keus, van het schreeuwen, van alles? Hoe verhoord muziek zegt dat daar?
Ja, nou ja, dat is heel simpel voor mij. Dat. Muziek wie er altijd al als eerste. Nou, wat ik net voor de dag... Music was my first love. Maar ja, dat wie er altijd al muziek. En al het oren is eigenlijk... Want vaak binnen wel muzikale vingsten te ontdekken in die oren-elementen. Dus die poëzij van mij had Gaurus echt een soort ritme en muzikale elementen. Dus nou ja, die muziek is wel weer om te vinden. Ja, en in de schilderkunst ook. Nee, want dan denk ik in ritme, in kleur, in lijnen. Het gitaar is wel wat hetzelfde. En haast thuis op een bank, dat zitten die jongens en ik altijd daar zitten geven met die gitaar te pielen. En dan komen er altijd dingen en denk ik, hey, nou ja. En dan komen we weer op man die te midden. Zo nou, dan was op waars die of toons die te midden. En nou, die nummers die binden zomaar, jongen. Want wij zijn zo strak als een absoluut. Dus... Waar komt de namen bij? Tenminste, we hadden betocht. Hoe ben je erop kan? Ja, nou, ja. We niet altijd de namen eerst, daar spelen de jongens net hier, maar Hein Gubbels en Jan van Olven in de Oppenheimer Offbeat. Ik weet dat Jan Akkerman, de gitarist, die vond dat een geweldige naam. Die hier nou net eens een beeld erbij van wat voor muziek dat wie of welke jongens. Maar Oppenheimer Offbeat, dat vond ik een geweldige naam. Maar goed, letter Ravensburger Holidays, dat betekent eigenlijk alleen maar Ravensburger, daar binnen spultjes, puzzelen en zo. En die Ravensburger Holidays, dat zijn dus de vakantiedagen of de vakanties die je terugbrengt bij het dwaan van die spultjes en zo. Als het meer waar is, of nou ja, dat is het idee erachter. De Marcel is dus even opstarten en denken, Ravensburger, oh oké, Holidays, oh ja, nou oké. We'll never try, no dust in our minds. Our hearts will never die. They swim, fly, sing in water and sky. Oh my mermaid girl, this is my world. Ja, ik ben Dick Hollander. En ik speel dus ook bij de Ravensburger Holidays, ook al sinds mensenheugenis. En ik ben wat tevreden over de huidige ontwikkelingen. En wat binnen die ontwikkelingen? Nou, dat we inderdaad steeds soepeler spelen. En dat het allemaal heel relaxed op de maandagmiddagkant. Waarom doe je dit? Van de frunskit, van de boon, om lekker te musiceren? Dit is inderdaad beide inderdaad. Lekker muziek maken en inderdaad met vrienden bij elkaar. Dat is toch wel het voornaamste, ja. Ga je in de band zitten vroeger of net? Ja, zeker. We hebben allemaal bandjes gezeten. Ik heb oorspronkelijk in de Sister Poppy gezeten, eind jaren 70. Daarna Liz Taylor, 11th Honeymoon, Petticoat. Toen nog met gebroertjes Van der Wal in Angry Young Men. En dus nu nog steeds in de Ravensburger Holidays. Wat voor soort muziek maak je in jou toe toen? Sister Poppy, dat kwam net in de periode van opkomst van de punk. En we speelden heel gebrekkige techniek, maar we hadden zoveel enthousiasme dat we overal aansloegen. We hebben inderdaad ook heel veel gespeeld in het land. Paradiso, Melkweg, Vredenburg en de Lattenplan. Ook opnames gemaakt, maar we kregen nooit op de plaat natuurlijk wat we live deden. En dus op een gegeven moment is het inderdaad, dan is de techniek, dan gaat toch je parten spelen. En dan ga je toch zeggen van, we moeten het anders aanpakken. En toen is Bouke, de andere Sister Poppy man, die is doorgegaan met soul, naar de soulkant. En ik ben naar de popkant verder gegaan, de Liz Taylor. En Bouke die is met Norman en de Starmakers van start gegaan. Klinkt als een leuke periode. Prot op een paard dus. Zeker, maar dat was ook een goede periode sowieso. Hè, dat je overal kon spelen, in cafés en door het hele land heen. Dat is nu dus al lang niet meer zo. Nee. Dat is wel jammer inderdaad. Dat geeft ook inderdaad dat je als bandje niet heel makkelijk kan ontwikkelen op live gebied.
Ben je altijd trots spelen in Bleun? Of ga je een soort van pauze gewoon? Nee, ik heb wel die bewuste pauze gehad inderdaad. Ik heb gewerkt en toen ik gepensioneerd was, toen kreeg ik een telefoontje van heb je nog gitaar? Oké, dan gaan we weer van start. Zo is het een beetje gegaan. Dat. Ja, en tijdens het werk hebben we wel natuurlijk gespeeld, hier en daar. Ik woon in de Hollanderwijk, daar hebben we een buurtband. Dus daar spelen we regelmatig wat deuntjes. En op het werk hadden we ook een vrij muzikaal geheel. Omdat ik zat met mensen als collega die hadden conservatorium. En die speelden dus wel eens op gelegenheden bij de gemeente. Werden dan gevraagd om eens even wat achtergrondmuziek te doen. En dan kwam de gitaar ook weer tevoorschijn. Ga je altijd alleen maar gitaar spelen? Ja. Nou ja, ik ben begonnen ooit op bezuin. Dat moest van thuis. Mijn broertje die zat op een drumband. En die was zo enthousiast, ik moest ook maar op een drumband. En toen kreeg ik een bezuin. En ik weet niet of je zo'n ding kent, maar dat is zo'n trompet zonder knopjes. En dan mocht ik wel oefenen in het kolenhok. Dus dat was niet echt een lange leven beschoren. Die bezuin die is snel de deur uitgegaan. Dat. Hoe gitaar, akoestisch, elektrisch, maakt het jou het nog iets uit of net? Nee, nou ja, akoestisch is het nu al zo makkelijk inderdaad. We hebben natuurlijk altijd elektrisch gespeeld. En ja, elektrisch, het speelt allemaal wat soepeler. Maar nee, we zijn nu helemaal over op het akoestische gedeelte. Ja. Dat. En dit is gewoon leuk. Ben je lekker onder een koffietafel? Zeker. Beetje spelen? Een beetje spelen, een beetje kletsen. En ja, dus nee, prima. Heb je nog plannen hiermee? Woon je nog iets? Ja, want er knikt aan alle kanten. Ja, tuurlijk. Ja, zeker. We willen gewoon heel lang nog doorspelen. En zouden we het wel fijn vinden om hier en daar eens wat op te treden. En opnames maken, dat is toch wel inderdaad de wensdroom van lekker inderdaad pielen. Hè, er zijn zoveel ideeën en het zou heel mooi wezen als je die ideeën heel langzaam ook kunt uitwerken. En dat ontbreekt er nu nog wel eens wat aan. Komt vast. Komt ongetwijfeld, we zijn nog jong. On the whole wide world, people dreaming their dreams for me. On the whole wide world, people sleeping their sleep for me. How can I explain? Ik ben Michel Visser, 70 jaar, bijna 71. Voor de verandering kwam het daar eens over. Hè. En ik speel een soort van met kachel, maar ik bewerk het als een drumstel. Want je bent drummer van origine? Drummer van origine. Ik zat vroeger in de koffieband in de jaren 80 tot 85. Een redelijke succesvolle. Dus ik heb toen hadden we heel veel optredens. Echt meer in de Randstad in het zuiden dan hier in het noorden. Tot aan Antwerpen en Kopenhagen toe. Oh, dat is wel mooi. En Nederlandstalig, hè? In Kopenhagen. Groot succes. Ja, maar wat voor zaal steen je hem dan? Nou, dat was een soort hippo, leek dat wel. Ja, een klein hartstikke leuk zaaltje. Ik weet niet eens meer hoe het heet of waar het is, maar En wat voor het was hartstikke mooi. Ja, en wat voor band wie dat dan? Wat voor soort muziek? Het was Nederlandstalig en wel een beetje aan de experimentele kant. Wel een grote band, blazers. We waren met z'n hoogtepunt waren we met z'n 9. 2 blazers, 3 zangers, 2 zangeressen en een zanger. Willo speelde nog bij Willo de Beeld, dus basgitarist. Nee, dat was echt een mooie tijd. Veel spelen, veel op pad, On tour dus. on tour. Het klassieke verhaal. Een busje vol Busje vol. Ja, een busje echt. melige mannen. En vrouwen. Hè? Ja, Die hielden de mannen wat onder controle. die net de klassieke rock'n'roll. Geen seks, drugs en rock'n'roll. Dan krijg je met vrouwen erbij. Ja. Ooit al waren om professioneel muzikant te worden? Dit klinkt behoorlijk Ja, professioneel. dat ging wel redelijk die kant uit. Maar het kon nooit uit. Er hoefde niks bij. We aten er goed van. Zeg maar.
Maar dat bleef nooit een stuiver over. Nee, Dus je wordt net professioneel muzikant voor de rest van je leven. Blue eigenlijk. ik zal het nou wel willen. Met deze jongens, met deze band. Je bent nooit oud, toch? Ja, nee, dat erop, nee. Dit is met deze band dan... ja. Omschreeuw deze band eens. Ja, we kennen elkaar al heel lang. Het is gewoon een soort telepathie. Hè, we komen maandagmiddag, 1 uur, komen we bij elkaar. Dan zet ik koffie en thee en Anne gaat zitten. Hij stemt niet, maar hij bedenkt meteen een leuk nummer. En dan komen wij er rustig aan bij en na een half uur dan loopt het. Dan is het is een soort telepathisch werken. Hartstikke, ja nee, ik voel me echt senang met deze jongens. Want je hebt ook een nodig kachel, maar hij echt het grote drumstel er ook wel eens bij of net? Nou, dat hebben we 1 keer gedaan in de bunker, vorig jaar. Maar dit is wel onze... Ik voel me hier het best bij. Dit is makkelijk te sjouwen. Altijd een grote drumstel in elkaar te zetten. Dat lang genoeg gedaan. Maar een beetje, ja, een vriendenclub dus die graag muziek maakt. Dat is een beetje de... Ja, maar ook wel... Of is de band die vrienden worden is? Hoe show je dat? Nee, we waren... Anne ken ik al vanaf kleine jongen. Dus ja... Volgens mij staat hij nog niet eens in de muziek. Dat ken ik hem al. En Dick ook wel, ja. En Dickie kwam er later bij, maar... Nee, maar het klopt wel. We voelen elkaar aan. We laten elkaar in de waarde. Het is gewoon lekker prettig muziek maken. Ja, gezellig. Zit je nog in de orengroep of is dit is het blijven? Dit is het. Ik had het ook niet meer verwacht hoor. De vorige keer dat we stop ben, ik denk nou, dit was mijn muziekleven. Ik vind het ook niet leuk om met Jan en allemaal te spelen. Het moet wel persoonlijk vlak. Moet het heel goed klikken. Voordat je lekker vrij uit muziek kan maken. Want dit is hier smaak ik nog een beetje. Hè? Het is een dikke knip even naar de Britpop-achtig wat. Een beetje Beatles-achtig wat. Melodie. En, Qua melodieën wel wat. Dat is hoe je niet te smaak. moeilijk, simpel. Wat we aankunnen. Niet, geen grote drumfills en breaks. Gewoon lekkere muziek, goede nummers maken. En ik hoop ook dat over 5 jaar dat we dan onze eigen of dat we een band hebben die ons naspreekt. Dat er een battle of the band is die ons nadoet. Ja, een tribute band, maar dan naar je taal. Een band die onze muziek speelt. This is a merry song, happy and Ik ben Dirk Noordbruis, woon in Leeuwarden en mijn rol in de band is de basgitaar. Dat is wat ik doe. Altijd al bas spelen? Ja, ik ben vrij laat begonnen met muziek, eind jaren 80. Toen kwam ik als vrijwilliger in de popbunker. En ja, dat is natuurlijk allemaal muziek daar. En in contact met Bob Skaarsma, Toby de Groot en die speelden toen in de Beefcakes. Of eigenlijk hebben we de Beefcakes toen weer opnieuw, de Milwaukee Beefcakes weer opnieuw opzetten. En dat was mijn eerste kennismaking eigenlijk met, en ik heb daar heel veel geleerd van de man. Bob is natuurlijk bassist. Dus daar heb ik gewoon heel veel van geleerd. Dus ja, Maar wie vandaar de onleiding om daar vrijwilliger te worden? sorry, Du was vrijwilliger in de popkelder? in de popbunker, ja. Ah, popbunker, excuus. Ja. Wat wie de onleiding? Waarom? Ja, dat is ook eigenlijk een bijzonder verhaal. Ik woonde toen in de kazerne. En ik zag op een gegeven moment, het was in de zon, mooi weer, het raam lekker open. En toen kwamen twee kennissen van mij van vroeger, die kwamen voorbij en ik zag het raam roepen. En zo kwam het een van het ander, ja, wij zijn in de popbunker en nou, kom eens langs. Ja, eigenlijk zo, op die manier. En dat was gewoon een heel leuk gebeuren daar. En zo ben ik daar vrijwilliger geworden. Maar zat hij al wel geïnteresseerd in muziek dus? Muziek was van, ja. Zeker, ja. Gost pro naar concerten en zo? Ik heb het een en ander zien, ja. Ja, zeker. ZZ Top en dat soort bands. Daar was ik ook helemaal gek van en nog steeds trouwens. Lekker bluesrock. Ja, daar heb ik wel het een en ander van zien. Maar wie de eerste bas? Wist dat nog? Ja, dat was de gele banaan. Noemden ze dat ding.
dat was een hele goedkope. Ik had er nog niet zoveel verstand van. Dus, Hoe hast het leerd? eigenlijk les ik in principe nooit had. Een blauwe maandag van Jan van Hoven. Daarna heb ik veel metspeeld met een gewoon cd opzetten. Lekker metspelen. Ik bedoel, bluesrock en dergelijke is over het algemeen ook gewoon niet het moeilijkst. Heel veel 3 akkoorden. En dat speelt op bas lekker makkelijk met. Dus zo heb ik het me eigenlijk zelf wat aanleerd. En met natuurlijk bij de beefcakes met kieken Wat zou je meemaken met de beefcakes? veel. Dat was dus wel seks, drugs en rock'n'roll. In Duitsland, heel veel in Duitsland speelt. Dat in Lüneburg, dat was onze basis. Daar hadden we ook een manager die van daaruit optredens regelde. In Hamburg hebben we gespeeld, overal wel in Duitsland. Dat was echt te gek. Waar zit nog meer in die bed? Bob Schaap het zit natuurlijk nog steeds, we bestaan nog steeds, beefcakes. Bob Skaasma, Toby de Groot, Wouter hebben we op drums, Dennis, er zitten verschillende mensen in. Arjen Kamminga komt ze dan nog even voorbij. Dus te gek. Old school. Zeker, ja, dat is het zeker. Ja, Goed, naar het heden. Menje is lekker onder de koffietafel dus. ja dat te gek. Ja, wat is er leuk hoor? Kun je dat eens uitleggen? Het is gewoon de hele entourage hier aan de keukentafel lekker muziek zitten te maken. Dat is, de juf van het, zullen we te zeggen. Want die hebben ook eigen nummers hè? Ja. Hoe gaat dat? Dat kan toch voornamelijk wel bij heel veel dingen bij Anne weg. Maar we hebben allemaal onze eigen invulling daarin. Textueel is het toch wel Anne en Dick die daar met bezig zijn. Maar ik heb mijn eigen inbreng ook met op de basgitaar. Zo hebben ze allemaal onze eigen inbreng. Dus, Ja, muzikale pretmeidje eigenlijk. ja, dat precies, is het. dat is het. Nee, ja, ambities, wat wil je hem? Maar de Ziggo Dome uitverkocht worden of niet? Nou, liever niet. Maar, nee, maar wat eigenlijk al eerder noemt is, van, dat zal mooi wezen als we deze mooie nummers die wij maken, ook eens echt goed kunnen opnemen. Dat zal mooi wezen. En daarna weet ik niet wat gaat gebeuren, maar dit is een eerste. Gewoon lekker relaxed opnemen. Dus, Ja, want hoe lang zit je hier al op menje bewegen? nou, ik ben natuurlijk heel lang, ik heb 25 jaar in Sneek gewoond. En toen gebeurde er, wat mij betreft, ook niet veel met muziek. En op een gegeven moment ben ik weer met Bob in de bunker weer wat met de beefcakes, voorzichtig aan, weer wat dingetjes deden. En toen kwam Anne er volgens mij achter dat ik weer in Leeuwarden woonde. Ik woon al 3 jaar weer in Leeuwarden. En toen was het gelijk van, dan kan ik wel je muziek maken. Dus, en van de een kwam het ander. Dus zo. Ja. Think I'm going to